Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In het kader van het beleid van verantwoordelijke integratie heeft minister van Justitie Quincy Girigori vanochtend aangekondigd dat hij op basis van humanitaire gronden ongedocumenteerden onder bepaalde voorwaarden een vergunning wil geven. Het gaat om mensen die op een legale manier Curaçao binnen zijn gekomen voor 13 maart vorig jaar en nu werk hebben en bijvoorbeeld ook kinderen die naar school gaan. Volgens hem kunnen de huidige ongedocumenteerden hierdoor bijdragen aan onze samenleving op een legale manier. Dat betekent onder meer dat ze belasting kunnen betalen en zich kunnen verzekeren voor medische zorg. De directie van het Curaçao Medical Center heeft gisteren laten weten dat het ziekenhuis in financiële problemen zit. Volgens directeur Gilbert Martina is dat te wijten aan een starre houding van de regering die niet de nieuwe tarieven wil betalen. Het CMC stapt hierop naar de rechter. Verzekeringsbedrijven en andere instellingen betalen het CMC wel volgens de nieuwe tarieven. De overheid weigert dat, aldus Martina. En hierdoor is er nog maar een financiële ruimte van enkele weken. Ora vou cabe trem automaticamente botem roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem roupa e fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Op Tele Curaçao was gisteren de eerste avond te zien van het politieke forum. Dat wordt georganiseerd in het kader van de aanstaande parlementsverkiezingen. Er waren 7 partijen uitgenodigd, maar er kwamen er maar 4 opdagen. Die 4 partijleiders hebben gediscussieerd over een reeks aan onderwerpen die naar voren werden gebracht door 2 journalisten van Tele Curaçao en door Valeska Diaz van Extra. Vanavond zijn 8 partijen uitgenodigd en volgt het tweede en laatste deel van het politieke forum. Het Openbaar Ministerie verdenkt de Curaçaoenaar Charlton Lake ervan geld te hebben witgewassen voor de Curaçaose bende No Limit Soldiers. De 48-jarige Lake stond onlangs voor de rechter en hij wordt onder meer verdacht van het witwassen van grote bedragen geld en het kopen van gronden, auto's en ook zou hij diamanten in zijn bezit hebben gehad. Volgens de advocaat van Lake is er allemaal niks waar van de beschuldigingen van het Openbaar Ministerie en zijn er logische verklaringen voor het geld dat hij had en voor de zaken die hij deed. De nieuwe christelijke kerkgemeenschap Unkerki heeft gisteren laten weten dat vanaf de maand mei mensen van hetzelfde geslacht in hun kerk kunnen trouwen. Unkerki is de eerste christelijke progressief-liberale kerk op Curaçao. De kerk is gebaseerd op een progressieve uitleg van het evangelie en de Bijbel en besteedt aandacht aan emancipatie van armen en solidariteit met minderheden die worden gediscrimineerd in de maatschappij. De kerk is anders dan traditionele kerken en wil zich inzetten onder meer voor het recht op te trouwen van mensen van hetzelfde geslacht. De politie van wijk Die Montaña heeft maandagochtend een grote verkeerscontrole gehouden bij Montaña. Daarbij werden 75 auto's gecontroleerd en in totaal 72 processen verbaal uitgedeeld.
Verreweg de meeste, 48, waren voor het niet dragen van een gordel voor de bijrijders in de auto. De politie benadrukt dat alle mensen die in de auto zitten een gordel moeten dragen. De politie heeft gisteren een 41-jarige man opgepakt omdat hij wordt verdacht een ander in de wijk Kustbatterij te hebben gestoken voor de deur van een toko. De politie kwam op de hoogte van de zaak toen de gewonde man werd aangetroffen en naar het ziekenhuis werd gebracht. De politie startte erop een onderzoek en arresteerde de 41-jarige dader. De zaak is nog verder in onderzoek. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.